World Press Foto 2024 ontdekt de wereld in Dokkum. De beste foto's hoe de hele wereld binnen in kwarten in Dokkum te bewonderen. Het binnen foto's van de World Press Foto Contest. Iets wat initiatiefnemer Anke Bielsma graag naar het noorden van Friesland helje woe. Ik denk dat wij heel wat te bieden hebben en er is hier een wereld te ontdekken. En toen dacht ik, nou, dan kan de wereld had dus misschien ook wel wat te bieden. Dus smiet wat dicht zit maar eens hier en zak in de tentoonstelling hier ook wel heen. Dit is wel een speciale gelegenheid. World Press komt naar Dokkum. Ja, en als je dan even het rietje steden hier, Wraadsteden, waar Dokkum dan ook in past, nou, dan ben je wel een beetje groot als burgemeester van Noord-Friesland. Speciaal moment, maar niet heen gaan. De foto's binnen te bewonderen van beziekers. Maar Dokkum wil er meer uit helje. Een foto vertelt een verhaal. Persfoto's die vertellen ook een verhaal bij nieuwsberichten. Nou, echt nieuws, nepnieuws, dat zijn allemaal discussies die ook onder jongeren en kinderen leven. En door middel van ons educatieve programma willen we met behulp van de foto's van World Press Foto de kinderen daar iets over leren. Het gaat net alleen nog om het leren. De tentoonstelling mag ook belibje en de regio benammen, vindt Bielsma. We hebben een natuurlijk prachtige cultuur, we hebben een mooie natuur, we hebben zoveel te bieden. Dus waarom zou zo'n heel mooi plein hier midden in Dokkum deze tentoonstelling net herkennen? De tentoonstelling is van 29 maart op de markt in Dokkum te bewonderen.